Yes, gentlemen, this was fucking good. Geweldig. We zullen niet aan Nee, doe wel steeds. Luister even. Maar ja, hebben ze conditie? Ja, we hebben nog wel even. Ja, Maar 4 hebben 10, maar ik weet niet wie de conditie is. conditie, leg jij het nog? Ja, normaal met een Amerikaan. Oh. Hebben ze conditie? Ja, we hebben nog wel even. Maar 4 hebben 10, maar ik weet niet wie de conditie is. Conditie, leg jij het nog? Ja, normaal met een Amerikaan. Oh. Weet de cursus gaat hier niet meer, hè? Ja, bewaald pas vanmiddag, ze hebben pas gaan oefenen en dan hebben we van te papieren. Nee, Dat is niet gezien. papier op een keer geplakt. Maar dat maakt niet zo. Hallo, die wil het zoeken hebben, dus het wordt geweldig. Dus, nog een keer. Nog een keer. Hoppa. Wordt gezellig bepalen, Hans. Nou, het leeg het langzaam ook niet, vind ik. Heren, even zo allemaal herkende bands. De mannen van de Shuttery, Kees Steenhand, Willy van Aken, Margen Kok, Hans Wolwe, Jean Piels en Leiber Vuur. Geef ze nog eens een dame applaus.